Parlementariërs hebben dinsdag wederom hun bezorgdheid geuit over de e-bikes die flink toenemen in het Surinaams verkeer. Volgens NDP-parlementariër Stephen Sang had de minister van Justitie en Politie in december aangegeven dat voor deze trend het rijbesluit aangepast zou worden, waarvan na 3 maanden nog niets te merken is. Sang meent dat e-bikes behandeld moeten worden als een bromfiets. Je kunt categoriseren op de snelheid. Als ze harder gaan dan 40, 50 km per uur, dan moet je ze behandelen als een motorfiets. Alles daaronder, snelheden, kunt u categoriseren als een bromfiets. Het is een kwestie van goed formuleren en uitvoeren. En als het niet goed is, na evaluatie weer aanpassen. Daarvoor hoeft u niet naar DNA te komen. Ik vraag dat er haast achter wordt gezet, want er rijden steeds meer e-bikes op onze wegen. Ook elektrische steps zien we over de openbare wegen rijden en er zijn helaas al slachtoffers. Dus ik vraag de nodige spoed. VHP-parlementariër Kishin Ramsuku vroeg ook aandacht voor de elektrische fietsen en steps. Hij vindt dat het veiligheidsaspect duidelijker naar voren moet komen, waarbij niet alleen de veiligheid van de bestuurder van een e-bike, maar ook de veiligheid van de overige weggebruikers onder een vergrootglas geplaatst moet worden. Leeftijdsgrenzen eventueel ook meenemen hierbij en andere regels. Voorzitter, een positief verschijnsel wat we afgelopen week hebben gezien is dat mensen elektrische wagens importeren. Ik wil graag weten als de wetgeving hiervoor ook reeds in orde is. Kunnen ze gekeurd worden? Is dat al in orde? Want ook hier speelt eigenlijk hetzelfde als die fietsen. Die fietsen worden niet als bromfiets gezien. Straks gaat men die auto's niet als auto's zien. Dus graag als er hierop wat duidelijkheid kan komen, zodat wij daarvan op de hoogte zijn. De assembleeleden spraken afgelopen dinsdag in de Nationale Assemblee tijdens de behandeling van de wet instelling verkeersautoriteit.